Stop voor! Oh, maar die 4 minuten, jongen. Hoi, ik heb 4 minuten. Hoi, doe ik de groet. En dit is het. Hoi, de groet. Hoi. En iedereen die ik 40 ben, die krijgt ik de groet. Hoi. Nou, het duurt nog 40 seconden. Als we dan nog nooit op familie bedanken. Nou, iedereen die ik 40 heb, bedankt hè. Nou, maar dan is het nog 24. Ja, en Harmen, de beste. Esther is lief. En Suzanne is ik heel lief. Ja, wat is Suzanne ik alweer? Volgens mij, Lilian? Lief? Met herinnerend over het eerste gesprek. Ja, die hek niet meer. Die ben ik 40, die voor herinneringen. Maar iedereen de groetjes. Maar komt het nog op internet? Sowieso. Super mooi met Benlem, hè? Benlem, de gekste. Benlem met Grace. Eindhoven de gekste, maar Benlem de beste. Ja, absoluut.